het op streten. Simmer, in de tuin en op het wetten. Simmer, de hele jonge botten zitten. Ik denk net om morgen, dit is het moment van het lied. Korte broeken, in korte broeken, in korte broeken, minskin op slippers en mij in de brillen. Ik lees je mooi wat op die bank en wat muziek maatje. En op een gegeven moment kwam mijn maat die kwam langs. En ja, ik ik ben net een man van teksten hoor. Dus het komt hier op del dat ja, op een gegeven moment ik ga hem wat vallen en zo litten. Het was een flits van een idee van hem dat hij dat zei, dat ik wat dus in moest spreken dan. Dus het waren mooie teksten in één keer. Heeft hij niet bij bedacht, maar het was gewoon heel spontaan. Dus, Toen moest je op in het Fries praten. toen moest ik dat in het Fries zeggen, ja. En hij vond dus dat ik dus uniek was, dus te weinig mensen dus als buitenland bent. Dus dat je dus in Fries iets kunt zeggen. Ja. Dus het klonk wel leuk. Want waar komt ze wij? Libanon. Ja, En daar zit een beetje een Friese simmerhit. een beetje Friese simmerheid, ja. Minskin op slippers en mij in brillen. Ben je hem wat grutsk op het noemen? Ja, enorm natuurlijk. Hè? En hopen dat het een succes wordt. Ja. Ja, ik al zit net bij de eerste size dat het uiteindelijk dan een beetje een dancehitje wordt. Hè? Een beetje bouncen en lekker fremdlaan. Maar helemaal een clip. Nee, geen club nog. Nog niet, hè? Nee. Dat, daar maar we haast maar even bezig dadelijk, want het gymje zat binnen dan. Ja, maar een grap van het toch? Oh nee, daar volgt me de boor. Nou ja, we zijn eigenlijk de hele maanden op het bezig geweest. En dit zwetst hier me berecht. En ik denk met mijn maat ook dat... en ik zou zeggen, jongens, je moet maar even goed luisteren. Mijn het nummer van Zinnenbril van een Patsy. Here we go! Minskin in korte broeken, minskin op slippers en mij zinnenbrillen. En mij zinnenbrillen. En mij zinnenbrillen. En toen is je in vrees, komt de zinnen er weer bij. Maar een jontje of 20 graden op toonsje. En 20 misschien wel 21 graden op vreet. En dan is de simmerwarmte weer rond. Kriegst du extra zin aan die zinger? Kriegst du extra zin aan die zimmer? Voor mij klinkt het heel vreemd, man. Minskin in korte broeken. Minskin op slippers. Mij zinnenbrillen. Het zucht van barbecue. Hing het alweer in lucht. De rasken brengen vol. Kriegst du extra zin aan die zimmer? Minskin in korte broeken. Minskin in korte broeken. Minskin in korte broeken. Minskin op slippers en mij zinnenbrillen. Minskin in korte broeken. Minskin op slippers en mij zinnenbrillen. Minskin in korte broeken. Minskin op slippers en mij zinnenbrillen. Wat is dat? Voor mij klinkt het heel vreemd, man. Fantastisch acteur, ja. Nee, dat Probeer nog één keer. niet lachen. Gaat goed hoor. Klein beetje. Goeie. Goeie, goeie. Wat ben je man van? Ja, wie komen in squalen? En dan gaan we in hoesten fietsen, hè? Ja. En fiets je me al te ger? Ja, meestal wel. Ja.
Meestal wel. En dan fietsen meestal nog wel en mij, ja. Ja, maar die maakt meer die kant uit. Dus ja. Ja. En als je hier nou zegt, moest je 12 fietsen, waar hebben we het dan over? Gewoon op famkes en Famkes? ja. En visken. En visken, ja. Ja, visken ik graag, hè. Jongens kunnen je snel wennen, heel de tijd visken. Oké. En ja, zou het heen. Famkes en fisk? Ja. Ja, visken doe ik net heel vaak, maar ja, Famkes wel. ja, famkes wel. Ja. Dat is het lievelingsonderwerp. Is dat zo? Ja. En wie is dan het leukste famke van Squallen? Dat vertellen we net. Nou, best wel volle. Ja. Ja, Je bent net zo kritisch? ja, we hier krijgen toen we daar weer hier toen famke. Ja, die zit bij ons in de klasse. Ja, dat die, ja, dat hier het even hoe. Ja. Maar wat maakt het haar dan zo mooi? Gewoon uiterlijk en ja, de man litten. Gewoon van alles wel, ja. Dus dan ben je mooi er wel een beetje verliefd op. Ja. Nou, nee, net verliefd, maar ja, is die wel knap. Ja. Maar en hoe zul je hem dat dan aanpakken om haar een beetje te versieren? Ja, nee, dat hoeft ik bijna. Dat doen we op een feestje en dan viel het wel. Volgooien met Shandy? Ja, zoiets. Nee, gewoon echt dranken. Nee, ja. Maar nee, nou ja, gewoon zou het heen. Ja. Maar laat je hem dan in de klas zitten bij haar, dan let je hem dan wel een beetje op wat je meester zei. Nee, dat doen we nooit. We letten alleen maar op haar dan. Ja. Gewoon eigenlijk op alle famkes wel, hè? Ja, dat op een PNI. Ja, dan laten we gewoon, dan zitten we te zien en dan zeggen we van, dat is mooi famke. Ja, en dan zeg je het. Ja, we zijn beste maten, dus ja, dan maken we het goed op gaan, hè? Ja, natuurlijk. Ja, nou ja, zou het heen. Maar je bent er nooit verliefd geweest op hetzelfde famke? Ja, dat wel, ja. Ja. Dat is best wel veel, want ja, dan zei ze van ja, ik vind die leuker, hè? Dan zit die oren, maar je zag eigenlijk een kap in de klasse. Ja. Maar hoe heb je hem dat dan oplost? Gewoon. Ik ben vrienden, hè, dus die kennen alles. Die kennen eigenlijk alles bij je neer. Nou, rennen. Kom maar. Polonaise. Het werk is die en ik viel me vrij. Ik zo naar die en de laag is naar mij. Een heerlijke rij. Dat is top. Waar stel best en stel best. Zij is net hier, nou was stil en maar een heerlijke rij. Ze nou maar praten, want ik vind die oorzaak Chris. Haast de tiene gaten, en kan het niet, dus doe maar bij die. Minskin op je slippers. Ik viel me vrij, zo naar die en de laag is nooit maar. Het is een heerlijke. Ik ben Theo en ik zit in het heer. Ik zit in het heer. En ik ben Theo, zit in het heer. Nou, dankjewel. Alsjeblieft.